Wat vind je belangrijk dat ze uit je werk halen? Wat ze uit mijn werk halen? Ja. Nou, het positieve. Ja. Weet je, wanneer je ziet dat de zaak aan het verloederen is, toch? Dan probeer je toch alles op spoor te houden. Ja. Geen zijwegen bewandelen. Mensen, besef hoe belangrijk het is om normen en waarden levend te houden. Ja. Weet je? Kijk, ik presenteer een programma in de Spotlight. Hè? Je zou het ook kunnen noemen Suriname positief. Ja. Ik zal nooit een onderwerp brengen met een negatief tintje in dat programma. Altijd positief. Kijk hoe mooi Suriname is. Ja. Kijk wat we allemaal doen in Kleurrijk. Suriname. En dat plaatsen wij in de Ja. Spotlight. Ja. Dus die waarde wil ik meegeven. Aha, oké. En in mijn geval, als jonge entertainer, radioman, ook betrokken in muziek, is het dat het maakt niet uit hoe gezellig of faya het is waar we mee bezig zijn. Een standaard ding is dat ik het pedagogische altijd hoog hou. Dat vind ik belangrijk. Dus je kan me zien met mijn rasta en het is leuk, we springen. Opvallend zal altijd zijn dat het positieve, dat pedagogische voor mij een belangrijke spil is. Omdat in the end, wanneer je naar huis gaat, ik niet vind dat je Peter moet zien als just another man, but someone who taught you something in life. This is another Supreme production. Supreme TV. To entertain, to inform, to inspire.